Goedemorgen. Ik kom net uit een Mongoolse tent. Dit is een yurt. Kom even binnen kijken. Dit komt ook echt uit Mongolië. Kijk, leuk deurtje. Gezellig. De nomaden in Mongolië, die leven hier het hele jaar in. En in de winter, want er zit namelijk een kachel in, dan blijft het tenminste lekker warm. Nou, hier heb ik dus geslapen. Dan heb je dus uitzicht op de sterren in de hemel. So love, it ain't easy. Turning us inside out, upside down. I'm begging you to please, please, please me. It stirs me, shakes my ground like 100 miles on the merry-go-round. I wanna walk with you hand in hand from the sunrise into the sunset. Wanna give you. Smul nog na van gisteravond. Huurman van de Mongoolse tent ernaast. Het gaat niet zo heel erg goed. Nee, maar niet. Dan. Heb je al koolstof gezet of niet? Love, it ain't simple. Nou, mijn eigen ontbijtje meegenomen. Dit moet ik dus roosteren. Zo. Dan kan ik ondertussen even kijken waar we naartoe gaan. Eens even kijken. Nou, we zijn dus nu op de camping in Otterlo. Dat is hier. En dan gaan we naar Ede toe, naar de Edese Heide. Via Ede gaan we naar Bennekom om uiteindelijk in Wageningen te eindigen. Nou, dan maken we een leuk klein rondje. En nu even wachten op het ontbijt. Het is toch een beetje eenzaam zo. Buren, mag ik misschien bij jullie komen zitten? Ja? Gelukkig die boterham zit ook niet op. Maar dat is wel fijn. Oh, lekker. Oh, heb je er wat in? Nee, dank je, zwart. Hey, doen jullie dit ieder jaar hier? Of is het de eerste keer? Nou, het is eigenlijk de eerste keer. Ja. En bevalt het? Ja, hartstikke leuk. Ja. We hebben daarachter ook nog een hot tub en een sauna. Dus echt waar? Ja, hartstikke leuk. En daar kan je s'avonds lekker rond het vuur zitten waar jij net zat. Dat is wel gezellig, ja, hè? Hartstikke gezellig. MUZIEK. 99,9% van de huishoudens heeft het. Badkamertegels. En het bestaan van badkamertegels is al erg oud. Namelijk 1000 jaar voor Christus. En vandaar dat we even in het museum gaan kijken. Maar eerst even uitrusten. Johan, je bent een conservator van het Tegelmuseum. Zijn dit nou de oudste die jullie hebben? Ja. Dit zijn tegels uit de 13e, 14e eeuw die uit Iran komen, uit het vroegere Perzië. Bijzonder van deze tegels zijn eigenlijk de verschillende vormen die ze hebben. Geen vierkante tegels als we ze meestal hebben of rechthoekig, maar stervormen en kruisvormen. Die... Ja, want ik zat namelijk aan de badkamertegels natuurlijk te denken, maar dit zijn bijna kunstwerkjes op zich. En waar werden deze dan voor gebruikt? Waarschijnlijk niet om... De badkamer. Nee, maar deze tegels werden wel aan de buitenkant van gebouwen geplaatst. En wat is nou de oudste Nederlandse tegel die jullie hebben? De Nederlandse tegels moeten we daar zijn. De oudste Nederlandse tegels zijn meestal vloertegels uit de 16e eeuw. Ja. En die zijn dan met een slipdecor van gelbakkende klei op een rode ondergrond en decors. En ja, echt zonder enige twijfel Nederlands zijn natuurlijk deze tegels... Deze vloer uit een klooster die we hier zien met een Nederlandse spreuk. Die tijd is kort, die dood is snel. Wacht u van zonde, zo doet u wel. Dat is eigenlijk nog een mooie waarschuwing. Is dat nou typisch Nederlands? Ja, dat is denk ik wel typisch Nederlands. Maar niet iets wat echt al eeuwenlang zo bestaat. Ja, het bestond in de 16e eeuw al. Maar daarna is de tegelspreuk pas in onze eeuw, nou in de 20e eeuw... Oh, echt hoor? ...teruggekomen, ja. Oké. Okay. Zit er achter ieder tegeltje een verhaal? Vaak wel. Wat is het verhaal hierachter?
Ja, dit zijn bijzondere tegeltableaus uit het station van Delft, wat in 1885 gebouwd is. In 1960 was de smaak eigenlijk zodanig veranderd dat toen men het station gemoderniseerd heeft. En in de krant stond alleen maar dat de onesthetische versieringen verwijderd zouden worden. Echt waar? Ja, dat was alles. En daarna zijn ze heel lang uit beeld geraakt. Degene die ze moest slopen, die heeft ze dus netjes gesloopt en thuis in de muur gezet, in de gang. En een aantal jaren geleden moest die man kleiner gaan wonen. Heeft hij de hele verzameling aan het museum geschonken. Wauw. Nou, ik kan me wel voorstellen dat het Delfts spoorwegsysteem nu enorm baalt. Die zouden het eigenlijk wel graag terug willen hebben. Maar dat krijgen ze niet. Als je eigenlijk alles bekeken hebt hier, dan kun je ook zelf op een tegel gaan beschilderen. Maar dat kan als je wel. Dat kan, ja. Maar dat wil ik wel. Dan gaan we naartoe. Nou, Johan, hoeveelste tegeltje is dit? Ik heb dit echt nog nooit gedaan. Dit was wel een beetje gênant. Dit kan ik gewoon niet. Laat de creativiteit stromen, hè. Kijk. We gaan het gewoon voelen. Door met elkaar. Ja, dat is leuk. Dat is gezellig. Gewoon ruim. Ik vind het wel wat. Ik moet even een handtekening eronder, hè. Ja, dat moet je vooral doen. Kijk, Johan, wat ik dus had bedacht. Kijk, dit is een heel leuk kunstwerk, maar er zit hier zo'n zwart gat. Dus als we die dan eruit halen, deze erin, maakt meteen het hele kunstwerk af. Ja, ik vind het wel een goed idee, maar de kunstenaar die het bedacht heeft, die heeft dat zwarte gat erbij ontworpen. Oh. Dat kan ik toch niet zomaar veranderen. Okay. Maar dan zul je het misschien een eigen tableau eromheen moeten maken. Dat is ook een goed idee. Nou, dat neem ik wel mee. Dankjewel in ieder geval. Ik ga nu op weg naar Bennekom en daarvoor moeten wij een heel groot heidegebied over. Bas, je bent van het Natuurcentrum. Ja. Jullie organiseren hier wandeltochten en u bent daar een gids van. Wat is er zoal te zien behalve de schapen? Nou, wij hebben hier dus, zoals je ziet, dus schaapskuddes. We hebben er twee. Nu zijn er zo'n 600 schapen bij elkaar. Nou, dat weten we mooier als puur natuur vanuit het Natuurcentrum je belevenis doen tussen de schaapjes. Je kunt hier ook sporen zoeken. Ja. Nou zijn alle sporen hier van de schapen, dus dat is niet zo heel erg moeilijk. Nee, dat is heel makkelijk, hè. Maar wat kan ik hier nog meer vinden? Je kunt dus hertensporen vinden van edeletten, reeën, wilde zwijnen, dassen, vossen, nou, noem maar op. Nou, lead the way, zou ik zeggen. Nou. Door het wollen weiland. Ja. Kom maar, jongens. Zo. Tot ziens. Johan. Hi. Waar kunnen we nou sporen vinden? Nou, met dit weer zullen we geen sporen vinden, maar ik weet wel. Misschien dat ze in de kruidentuin staan, bij ons bij het Natuurcentrum. Als we daar nu naartoe wandelen, gaan we even kijken. Ja, lijkt me wel leuk sporen. Ja? Ja. Oké. Nou, als je zit, hier zijn we dus in de bloementuin, wat dus bij het Natuurcentrum hoort. De mensen mogen dit ook plukken, hè, die wilde bloemen. Oh! Ja, als veldboeket. En ook in de kruidentuin, zal ik je zo laten zien. En waar ook, hoop ik, de sporen in staan, want de erten, reeën. Dit is het kruidentuintje? Ja. Oké. Oké, waar moet ik naar kijken? Hier heb je dus de kruidentuin maar allemaal. Nee, wacht. Ai, sek. Kijk, wat is dit? Sporen van edelhert. Een edelhert. Edelhert. Dan kun je dus gelijk zien, nou, dit is een edelhert van een jaar of 6, 7 oud. En wat zien we nog meer? Het heeft altijd een breed spoor. Gevonden! Nou, dan kan ik, wat, zo, als je er met de voet op staat, wat denk je wat deze spoor van is? Dit is van een... Zijn hoofdzakelijk... Haas. Nee, het zijn hoofdzakelijk nachtdieren, de das. Ik heb wel zin in een soort koffieboomspoortje. Ik ook. Ruik je? Ja. En vooral met dit weer. Ik zoek hem alvast. Koffie. Ik neem die mee naar het Natuurcentrum. Jullie kunnen ondertussen even naar Jerry kijken, die weer met een speciaal gerecht aan de gang gaat. Terwijl wij
deze mooie dieren kunnen bezichtigen. Die vind je hier dus ook allemaal, hè? Allemaal. Wacht. We gaan vandaag een heerlijke maaltijdsalade maken met gebakken kokkiers en gebakken langoustines. Lekker aangezet met de knoflook en tijm. Daar maken we een lekkere dressing bij van vers framboosjes. Dat kunt u nalezen. We staan hier voor een prachtige boerderij. De Kop, Hals, Romp boerderij uit Friesland. En mooie moestuin erbij. Ik ga beginnen met mijn salade. Beetje olijfolie in de pan. Kan die rustig warm worden. Ondertussen ga ik de kokkiers schoonmaken. Kunt u ook gewoon schoon bestellen bij uw visboer. Pak hem bij de sluitspier. Haal hem eraf. Rij je eraf. Oké, en dan zijn de kokkiers nu schoon, zoals u kunt zien. Oké, dan gaan de langoustines in de pan. Even lekker aanzetten. Beetje nazout alvast. Ondertussen gaan we de salade aanmaken. Altijd netjes zout en peper. Daarvoor heb ik gemaakt een frambozendressing. Lekker luchtig aanmaken, niet knijpen. Dat is de salade. Maak hem in ieder geval af met wat mooie framboosjes voor de kleur. Ik heb wat komkommerlinten gesneden. Doe die er gewoon gezellig overheen leggen. Ondertussen lopen we even naar de kruidentuin, want ik heb nog wat mooie kruiden gezien. Die gaan we even snijden. Ik heb hier fantastische dillen gevonden. Altijd mooi voor op een vissalade. Nemen we lekker mee. En ik heb nog een heel mooi plantje gezien. Zie je weinig in Nederland. Ga ik halen. Mooie rode basilicum. Wij kennen eigenlijk alleen maar de groene. Maar de rode is fantastisch. Zeker voor op een salade. Hij kleurt geweldig. Neem ik ook mee. We hebben de kruiden. Die gaan we er ook nog gezellig op leggen. Mooie, de rode basilicum. Heb ik wat mooie verse takjes dille gevonden in de tuin. Strooi je nog wat pijnboompitjes overheen. Ondertussen kijken we naar de langoustines. Die zijn bijna goed, dus wat gaan wij doen? We gaan daar lekker tijm overheen strooien. Dan gaat hij lekker ruiken. Lekker een beetje knoflook. Laat dat geheel even lekker gaan. Dan gaat het heerlijk ruiken. Ondertussen dat de langoustines lekker ligt te bakken. Zoek ik een klein hoekje op in de pan. En in een kleine hoekje van de pan leg ik de kokkiers. Kokkiers heel even, om en om. Te lang worden ze taai, wordt het net kauwgom. Wel heel even na zout en peperen. Om en om kokkiers. Niet te veel zout, niet te veel kruiden erop. Heel mooi fijn zoetje hebt de kokkier. Oké, en de langoustines zijn ook klaar. Als ze zover zijn, dan gaan we de maaltijdsalade afmaken. Kokkiers leggen we terug in schelp. Dat is altijd leuk. Langoustines er tegenaan. En dan lekker even een beetje die olie met die tijm en die knoflook eroverheen. Wordt je salade lekker lauwwarm. Lekker cheddar, zoals wij dat noemen. Alsjeblieft. En eet smakelijk. Tot volgende week. Nou, dit verwacht ik wel in Amsterdam, maar in Bennekom? Ja, dit is ons promotieorgel van het Kijk- en Luistermuseum.
Nou, uw promotie werkt hoor. Ja, want ik wil nou wel even naar binnen. Nou, dat kan. Ja? Zullen we naar binnen gaan? Dan, eerst natuurlijk even mijn muntje. Oké. Dus dit is het kijkgedeelte van het Kijk- en Luistermuseum. Ja, dit is het kijkgedeelte, ja. En dit is dus de manufacturenwinkel. Die is in 1868, stond hij in Zutphen. Ja. Daar is hij opgericht door, ik denk door de familie van de Heuvel. En in 1976 is hij dus in zijn geheel naar Bennekom gekomen. En wij gebruiken hem dus om de mutsen tentoon te stellen. En het lijfgoed wat hier in de laden allemaal ligt. De oudste muts die wij hebben, die is hier zo. Die is uit 1830. En dan speciaal voor de zondagen? De bovenste, de tulemutsen, die zijn voor de zondag. En dan heb je de katoenen mutsen en je hebt de slaapmutsen hier zo. De hoge hoeden voor de heren. Maar was het dan in die tijd dat je dan het haren kon je niet laten zien? Misschien mochten ze het wel laten zien, maar de haren werden niet zo gewassen daar. Dus het was vuil. Dus ik denk dat ze mutsen ook vooral droegen omdat het vuil was. En ook, want je kon namelijk ook zien of de mensen rijk waren of arm. Hè? Maar deze ziet er ook heel chiquipiquie uit. Ja, dat is van een hele dure mevrouw geweest. Dat is ook mooi, ja, met zijden linten erop. Kinderen die vinden dit natuurlijk heel erg leuk om te zien. Want het is de manier zoals ik vroeger les kreeg, hè, met de leesplankjes. Ik ben wel van de aapnootmis, Wimsers, Jetver, van die fase. Van die... Ja, daar ben ik van die fase. Gelderse platteland. Ja. Ik voel me meteen helemaal thuis. Kom even bij het Ruurlo. Oké. Ik ben helemaal klaar. Ik kom uit een grote stad, dus het meeste is niet zo heel erg bekend. Maar dit is dus de Deel. En in vroege tijden, in de zomer, speelde het leven zich eigenlijk af op de Deel. De koeien stonden dan buiten. Ja. Tegenwoordig hebben we ook wel projecten met de boerderij. Dan komen de klassen hier en die mogen dan de koe melken. Dit is Bertha 2. Oh nee, Clara. Ach, Bertha die staat zeker. Nee, Bertha die zal staat wel buiten staan. Ja. Ja, dus dan mogen ze hier de koe mogen ze melken. Mag ik even? U mag eventjes. Ik weet niet of ze kant en klaar is. Rustig, hè, Clara? Ja, je moet aan de linkerkant van de koe zitten, hè? Want anders gaat iets trappen. Maar volgens mij, ze is eierloos. Ze is eierloos. Maar behalve een kijkmuseum is er natuurlijk ook een luistermuseum. Waar is dan het luistergedeelte? Daar gaan we nu naartoe. Het is... de muziekafdeling en daar staan dus allemaal mechanische muziekinstrumenten. Oh. En dit is onze charmante banjo-speler. Ja, hij geniet er ook helemaal van. Hij geniet ervan, ja. Hij straalt ook echt. Met zijn ogen zo. Ja. Deze is zo'n, tussen de 100 en de 150 jaar oud. Dat vind ik ook wel een interessante. Ja, dit is de schijvenspeeldoos. Deze is uit 1897. En de meeste mensen kennen misschien nog wel de jukebox met de zwarte schijfjes erin. Dit is daar de voorloper van. En dan heb ik hier de top 10 van 1897. Ik wil wel de zilvervis. Heel goed, goede keus. En dit werkt allemaal maar op één veer. Dus er zit één veer zitten in. Nou, die schijf wordt omhoog gebracht. Die stang die dient ervoor om die schijf tegen de kammen aan te drukken. Want ze zijn vrij groot en als je dat niet zou doen, dan zou dat gaan zwabberen. En dan krijg je dus niet alle tonen die je moet horen. Dan gaat hij zijn muziekje draaien en dan op een gegeven moment, als hij klaar is met spelen, dan ruimt hij zichzelf ook weer op. Favoriet. Ja, dit is de Spaanse straatpiano. Hier zit een hele grote cilinder in. Ik ga hem meteen maar even uit elkaar halen. Dan kun je namelijk zien hoe dat er aan de binnenkant uitziet. Dit is zo rond 1900.
En deze piano werd op een kar gezet. En er ging een paard voor of een ezel. De man die ging mee om de muziek te draaien. En de vrouw die ging met het mansbakje rond. Want er moest wel brood op de plank komen. Ja. Nou. Zal ik hem eens draaien? Ja, ik ben oké. Okay. Ja, ik word hier altijd heel vrolijk van. Ja? Bosbeek, het NIVON, Nederlands Instituut Volksontwikkeling en Natuurvrienden. Wat voor een huis is dit? Dit is een huis wat hier ruim 40 jaar staat, maar de historie is al veel langer. Het is onderdeel geweest in de tijd van de arbeidersbeweging. Koos Vork is een belangrijke naam in het geheel. De achtergrond is heel duidelijk vanuit de verzuilde samenleving, onderdeel van de sociaal-democratische zuil. Tegenwoordig is het toch opener, maar het trekt toch een bepaald soort publiek van mensen die niet alles op een presenteerblaadje hoeven en zelf ook iets meer willen doen. Het huis is op basis van zelfverzorging. En het zijn toch vooral de mensen die de natuur intrekken, wandelaars en fietsers. Ik ben wel een beetje nieuwsgierig geworden. Kunnen we even gaan kijken? Ja, dat is prima. Zie maar, dit is de kamer. Oh ja. Zulke kamers hebben we er meer. Dit is dan toevallig een kamer met een tussendeur. Dat zijn in feite twee kamers. Die kunnen als twee afzonderlijke kamers functioneren. De deur kan op slot. Maar het wordt veel gebruikt door ouders met kinderen. De kinderen aan de ene kant en de ouders aan de andere kant. En geen stapelbedden. Geen stapelbedden en geen zaal. Want dat is wat men heel vaak verwacht nog aan de sfeer van het natuurvriendenhuis. Ja. Zo, een klein keukentje. Ja, dit is één van beide keukens. De mensen koken zelf. Deze keuken bestaat ook weer uit twee delen. Dit is voor de losse gasten. Ja. En het andere deel is de groepskeuken. Daar kun je koken voor bijvoorbeeld 50 mensen. Oh, nou, Fleur, we gaan nu de natuur in. Ja, want de belangrijkste reden, dat de mensen hier natuurlijk komen, is de natuur. Ja. Heeft u nou een mooie route? Ja, ik heb zelf een mooie route uitgezet. Dan kom je op de allermooiste plekjes hier. En het is langs de Paradijsbeek, nou alleen al de naam. Ja. It's a loneliness. Brought you here. Er zijn ontzettend veel activiteiten, hè? Ja. Dit is dus het begin van de Bosbeek. Dit? Ja. Dit is allemaal water dat komt uit de hogere delen van de Veluwe. En om het in goede banen te leiden, hebben ze vroeger hier deze beken gegraven. Ja, een slootje. Ja, je hebt een goede route uitgekozen. Doet u maar. Nou, dat lukt het. Ja. Die kant op? Ja, deze kant op. Ja, hier komen we bij de Paradijsbeek. Dit is de Paradijsbeek. Dit is nog de Bosbeek, daar links is de Paradijs. Let op, het is behoorlijk stijl. Ik heb mijn goede wandelschoenen aangetrokken, dat zie je wel weer. Hè? Wat leuk. Dit bruggetje ligt er nog maar net. Vroeger was dit ontoegankelijk. Ja. En waar we nu komen, dat zijn voormalige landbouwgronden. Maar dat is allemaal natuurontwikkeling geworden. En dat ziet er bijzonder mooi uit. Het ziet er heel mooi uit. Nou, u heeft niet overdreven hoor, met uw paradijselijke plekjes.
Deze week gaat directeur van het Openluchtmuseum in Arnhem, Jan Vaassen, een kijkje nemen in de steenfabriek in Wageningen. De Uiterwaarden in Wageningen. Een prachtig natuurgebied. En ook een beschermd gebied trouwens. En als je hier zo rondloopt en om je heen kijkt, dan kan je je maar zo voorstellen dat het al eeuwenlang zo is geweest hier. Maar dat is niet zo. Het waren hier ook industrieterreinen. Langs alle grote rivieren in Gelderland waren vooral de baksteenfabrieken belangrijk. En dat komt natuurlijk door de rivierklei die hier door de Rijn in miljoenen jaren is afgezet. Een perfecte grondstof voor het meest Nederlandse bouwproduct van allemaal, de baksteen. Het waren de Romeinen die de baksteen naar Nederland brachten. En de productie daarvan is eigenlijk heel eenvoudig. Het is eigenlijk net als het bakken van brood. Je hebt er alle oer-ingrediënten bij nodig. Water, grond, vuur en lucht. Het begon eenvoudig, met een veldoventje met een paar duizend stenen erin. En als die klaar waren, moest het hele oventje worden afgebroken. En door het proces van industrialisatie en modernisering heb je nu baksteenfabrieken waar bakstenen uitkomen als taai-taai in een koekfabriek. En dat hele proces van modernisering heeft ertoe geleid dat hier in Wageningen, in de Uiterwaarden, bijna alle baksteenfabrieken verdwenen zijn. Er stonden hier in de onmiddellijke omgeving stonden er drie en er is er alleen nog één van over. De bovenste polder. De steenfabriek De Bovenste Polder is gebouwd in 1923. En hij staat op de plek waar al heel lang steenfabrieken stonden. En het was ook een hele moderne fabriek. Ze gebruikten bijvoorbeeld al heel lang een stoommachine om stenen te vormen. En voor de rest is het het principe van een ringoven. Eigenlijk moet je dat zo zien. Het zijn achter elkaar geschakelde ovens die allemaal in de verschillende fasen zitten van dat bakproces. En als de ene partij klaar is, dan kunnen de stenen eruit, kunnen er weer nieuwe in. En dan zijn ze intussen toe aan de volgende oven en dan gaat daar het proces door. En zo kon je eigenlijk permanent en continu stenen bakken. Toen er voor steenfabrieken op deze schaal eigenlijk geen toekomst meer was, werden de drie fabrieken hier in de Uiterwaarden door de gemeente Wageningen gekocht. Met de bedoeling een plan te maken voor stadsuitbreiding direct aan de rivier. En twee van de drie fabrieken werden toen direct gesloopt. En er waren zoveel protesten tegen de plannen dat uiteindelijk in 1976 de Raad stadsuitbreiding aan de rivier verbood. En toen werd ook besloten om deze prachtige fabriek te handhaven. Hier op de bovenste verdieping zie je een heleboel nog originele structuren. En er is een hele hoop vertimmerd, zo te zien. Het is culturele bestemming geworden. Er zijn hier ateliers, er wordt hierboven gewoond. En beneden zijn oefenruimte voor bands. Maar dit is dus allemaal nieuw. En hier in die bestaande structuren gewoon als het ware los ingebouwd. Och, hier is een echt atelier. Maar al even kleurrijk wat hier gemaakt wordt. Het zal denk ik aan de prachtige lichte omgeving liggen. Ik denk het. Ja? Ja, nee, het is natuurlijk een prachtige plek om te werken. Ja, dat kan ik me voorstellen. Enorme rust. En als, ja. als je even afstand wil nemen, dan ga je zo over de rivier uitkijken. Ja, dan kan je even lekker buiten zitten, even lunchen of even zwemmen of zoiets. Dat is volgens mij prima voor elkaar. Ja. Oké. Okay. Wageningen staat niet alleen bekend om de steenfabriek, maar ook om de landbouwuniversiteit. En die universiteiten vind je overal in terug. Studenten, gebouwen, maar ook de botanische tuin. Hanna, jij werkt hier in Belmonte Arboretum. Ja. Wat is dat precies? Nou, dit is een botanische tuin. Dat betekent dat de tuin, naast dat het eruit ziet als een heel mooi park, dat ook al die planten en bomen die hier staan een functie hebben. En die worden gebruikt voor wetenschappelijk onderzoek van de universiteit hier. Oorspronkelijk is het dus echt een botanische tuin, maar het heeft steeds meer de functie gekregen van recreatieve ruimte, zeg maar, waar mensen komen picknicken,
komen kijken naar de mooie planten, fotograferen. En nu dus ook naar beelden op de berg. Ja, want er is hier een expositie. Want die beelden staan hier niet ieder jaar of niet altijd. Nee, dat klopt. Eens in de 4 à 5 jaar wordt beelden op de berg georganiseerd. En die is ook open voor het publiek? Ja, dus wij kunnen eventjes gaan kijken. Iedereen kan er zo inlopen. En de kunst staat echt overal een beetje verspreid in de tuin. Soms moet je ook even zoeken, want je ziet niet alles meteen als je binnenkomt staan. En dus ook voor kinderen is dat ontzettend leuk om een beetje een speurtocht van te maken. Dat lijkt mij ook wel, ja. Ja. Nou, we lopen nu naar een kunstwerk van Heidi Link. En het heet Bunnies in Australia. Wat? Bunnies in Australia. En dan denk je misschien wat... waar heeft dat nou mee te maken? Ja, waar zijn de konijnen? Waar zijn de konijnen? Ja, dit is natuurlijk heel onnatuurlijk dat dit hier ligt. Je ziet het, je komt aanlopen en denkt, wat is dit? Tegen deze hele gekke ruimte. En zo moeten de konijnen dat ook hebben gedacht toen ze in Australië werden geïmporteerd in de 18e eeuw op de ontdekkingsreizen. En zo is Heidi Link op dat idee gekomen om het Bunnies in Australia te noemen. Waar kijken we nu naar? We kijken nu naar een 3D-animatie van Eelco Brandt. En hij is van oorsprong schilder. Maar omdat hij dat eigenlijk te statisch vond worden, is hij overgegaan op een nieuwe manier van schilderen eigenlijk. Het is ook een beetje een soort van afzetten tegen die hele snelle beeldcultuur waarin we leven. Overal waar je komt zijn bewegende beelden, filmpjes, reclames. En dat heeft allemaal een boodschap en het gaat ergens heen. Maar dit gaat eigenlijk nergens heen. Het blijft zichzelf steeds herhalen. En ook heeft het weer een ander soort aspect. En dat is dat je aanvankelijk niet helemaal weet waar je naar kijkt. Veel mensen denken van, is het nou een filmpje? Ja. Of wat is dit nou precies? Maar uiteindelijk is het dus toch gewoon een 3D-animatie. Leuk. Oké, dit ziet er spannend uit. Nou, dat is het ook. Het is warm hier. Het is hier heel heet, ja. Ja, dit is ook een biosfeer. En die is gemaakt door Peter de Kuperen. Warm, hè? Peter? Dat is eigenlijk vrij nieuw in de beeldende kunst om ook iets met geur te doen. Ja. En heeft zich laten inspireren door de marentakken die hier bij het begin, bij de ingang van het Belmonte Arboretum groeien op de bomen. En dat zijn dus een soort half parasitaire planten. En dat heeft hij hier ook verbeeld. Want deze boom die leeft als een soort parasiet op die bol. Ik vind de geur wel lekker, maar die hitte... Ja, en dat is ook eigenlijk precies de bedoeling van Peter de Kuperen. Dat het enerzijds je komt aanlopen en denkt, oh, daar wil ik naar binnen. En het ziet er mooi uit. Maar als je eenmaal binnen bent, dan denk je... Ja, ik weet nou niet of ik wil blijven of dat ik niet wil blijven. Dat als je buiten bent, dan heb je een heel verfrist gevoel dan... Gaan we dat eens uitproberen. En dan nu de agenda. Morgen is het bierfeest in Ermelo, dus de bierliefhebbers kunnen hartelijk drinken. Ook na de Zwarte Cross blijft het gezellig in de Achterhoek. Want de Achterhoek Spektakeltour trekt weer door de regio. Zondag strijkt het gezelschap neer in Lichtenvoorde. Een bijzondere pipowagen, tractor of auto, u kunt het dit weekend allemaal bekijken tijdens het Oldtimer Festival in Mechelen. Tot en met zondag vindt u Border Collies in actie op het Europees kampioenschap Border Collie Classic in Bemmel. In Leut wordt zondag het gratis festival Polderpop gehouden. Verschillende bands treden er op het kerkplein op. Op de komende 4 dinsdagen vinden in Ede de Heidemarkten plaats. Een gezellige braderie van winkeliers, verenigingen en marktkooplui. Voor jong en oud. Lieve sterren, vandaag ben ik wakker geworden in een yurt. Dit is een tent uit Mongolië. En daarna heb ik mijn eigen tegel geverfd. Misschien leuk voor in de badkamer. En nu ga ik een ijsje eten, want het is heel warm. Dikke kus van je tante Fleur. En 5. Dankjewel. Tot volgende week. Dankjewel.